SV-Urk-TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek en No Milk Today. Welkom bij SV-Urk-TV met een samenvatting van de wedstrijd in de hoofdklasse B tussen Urk en Berkum. Gespeeld op zaterdag 28 mei. Scheidsrechter is de heer Groenewegen. En onze pupil van de week was Nina de Wit. Helaas hebben we geen beelden van de opkomst van de teams. En we gaan maar gelijk aan met de wedstrijd. En we gaan hier de eerste kans van Urk, koppel van Klaas Ronkes. Maar die belandt recht in de handen van Huip Veurink, de doelman van Berkum. Op de eerste 10 minuten was Urk de meest aanvallende ploeg. Riekeltjan Brans hier. En dan probeert Berkum hem uit te verdedigen. Komt de bal bij William. En dan opnieuw een kopbal. En deze keer van Hessel Snoek. Maar die gaat een metertje of 2-3 over en naast het doel van de doelman van Berkum. Goed, zoals gezegd, in de eerste 10 minuten was Urk toch het meest aanvallende team. Lucas Schraal richting Riegeld Nijntjes. Weer terug op Lucas Schraal. Die soleert de 16 binnen. Legt hem terug op Hessel Snoek. En zijn schot wordt gekeerd door de verdediger van Berkum. Toch dan Berkum na een 10 minuten en een kwartier het heft in handen. De ploeg stond goed gegroepeerd. Hoewel er hier nog een keer een voorzet is van Ide Nijntjes. Wordt de bal vlak voordat William de Boer binnen kan tikken, wordt de bal tot corner verwerkt. Corner die niks oplevert en hebben we ondertussen alweer bijna een half uur gespeeld. Een avondsopzet van Berkum via de rechterkant. Dus via de nummer 3, Frank van den Burg. Dat is Martijn Brakke. En dan komt er een schot. Van een aanvaller van Berkum, maar de bal gaat een metertje naast het doel van Richard Strijker. En zoals gezegd, het initiatief lag bij Berkum. De ploeg verschuilde zich niet. Had natuurlijk ook nog wel wat te winnen in de derde periode. Stond tweede achter Urk. En zou bewenst de koppositie in de periode overnemen. En Urk probeerde het wel. Hier met Johannes Schrijver over de hele richting William de Boer. Hij duurt het allemaal net even te lang. Terug op Riekeltjan Brans. Maar zijn voorzet was misschien een initiatief voor het laatste kwartier 20 minuten van Urk in de eerste helft. Goed opnieuw Berkum. Inspelpaas op Martijn Brakke. Wordt de bal weer teruggelegd op Jurren Bakker. Die komt met een voorzet. En er staan er toch twee spelers van Berkum vrij voor het doel van Richard Strijker. En die weet de bal keurig uit de benedenhoek te pakken. Hopend snel weer richting William de Boer. Die is een fel gevecht verwikkeld met zijn tegenstander. Wint dat. SZ de Groenewegen liet vrij veel fysieke duels doorgaan. Maar deze aanval van Urk levert dan weer niks op. En er zit Riekeltjan Brans. Die dan weer met een voorzet kan komen. En die belandt bijna in de verre hoek. Maar wordt door keeper Veurink weggewerkt. Hessel Snoek richting Riekeld Nijntjes. Dribbelt naar binnen en probeert het met schot. En dan gaat de metertje af. 1-2 naast het doel van Veurink. We staan er nog steeds 0-0 in de eerste helft. Toen zijn we in de slotfase van de eerste helft beland met een gevaarlijke aanval van Berkum over de rechterkant. Een voorzet. En dan is het toch goed ingrijpen van de Urken verdediger en van Johannes Schrijver. Die een kans van Berkum weet te voorkomen. SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties. Totec Installatietechniek. En No Milk Today. Goed, 0-0 met rust. Dan gaan we verder in de tweede helft.
In een eerste instantie verandert het spelbeeld niet erg. Eerste gevaar komt van Urk, een voorzet van Hessel Snoek. En dan is het Rikkelt Nijntjes, maar de bal komt voor zijn rechter en dus eigenlijk zijn verkeerde been. En schiet de bal hoog over het doel van doelman Veurink. De eerste de kans was dus weer voor Urk. Maar ook Berkham liet zich absoluut niet onbetuigd. Hij verschuilde zich niet. Probeerde met verzorgd positiespel Urk in verlegenheid te brengen. En hier via de linkerkant wordt de bal opnieuw ingespeeld. En dan schiet een aanvaller van Berkham de bal keihard op de paal. En belandt de bal achter het doel van Richard Strijker. Benny Dunning. Richting William de Boer. Wordt de bal heroverd door Johannes Schrijver. Op de linkerkant richting Hessel Snoek. Komt het in voorzet. Dan is het hier Ieder Nijntjes. Vrijdag getrouwd. Dit schot van Ide mist kracht. De hoekschop van Urk genomen door Johannes Schrijver. Strakke voorzet. Koppel van Hessel, maar die gaat 2 metertjes over het doel van Veurink van Berkham. Ze zijn erop. Rikkels Jan Brans. En herovert Berkham de bal. Doet een paasje. Een redding van Richard Strijker. Maar dan is het Martijn Brakke. Die de ploeg uit Berkham uit Zwolle op een 1-0 voorsprong zet. En dan hebben we 53 minuutjes gespeeld. En vooraf was bekend dat Urk zelf moest winnen om compleet te blijven. Hier de schitterende redding op een schot van Rikkelt Nijntjes trouwens van keeper Veurink. Maar Urk moest winnen om aan kop te blijven van de ranglijst. En mochten de concurrenten Volendam en Geerlemuiden punten verliezen, zou Urk bij een overwinning zelfs kampioen zijn. Zo ver was het natuurlijk nog lang niet. Op dit moment staat de ploeg met 1-0 achter. Hier opnieuw een gevaarlijke uitval van Berkham. Maar die wordt keurig opgelost door de verdediging van Urk. Gert-Jan Kasten was ondertussen druk aan het wisselen geslagen. Ieder natuurlijk was er ingekomen samen met Pieter Brans in de rust. En ook Lucas Tol. Terwijl hier weer een gevaarlijke kans. Maar die wordt verijdeld door Benny Dunnik met een perfecte slijding. Ook Lucas Tol was in de ploeg gekomen. En Jelle de Boer. Hier is Jelle de Boer aan de bal. Op links staat Jelle de Boer. Maar die verliest de bal in het duel met een verdediger. Dan is het toch weer Lucas Tol die de bal weet te heroveren. En die gaat maar eens op avontuur in de 16. Legt hem terug op Jelle de Boer. En zijn schot in de korte hoek wordt opnieuw gepakt door Huip Veurink van Berkham. Tot op dat moment echt wel een sta in de weg voor Urk. Urk moest dus inderdaad op zoek naar het doel van Berkham om de gelijkmaker te produceren. En hier is het aan Hessel Snoek. Vrijgespeeld door Rikkelt Nijntjes. Die in de 66e minuut Urk op gelijke hoogte brengt. En Urk wil natuurlijk die bal zo snel mogelijk terug. Om ook nog te proberen de winnende te maken. Omdat er op dat moment de tussenstanden op de velden bij Flevo Boys Geenemuiden en SDC Putten tegen Volendam in het voordeel van Urk waren. Beide wedstrijden stonden gelijk. Dus Urk zou bij een overwinning dan kampioen zijn van de hoofdklasse B. Maar dan moest er inderdaad nog wel even 1 doelpunt gemaakt worden. De Nijntjes op Pieter Brans. Dan zit Rikkelt Jan Brans die richting Jelle de Boer. Naar links. En heel ongelukkig via een hoofd van een Berkenverdediger is Jelle de Boer nu een kwartier voor tijd Urk op de voorsprong zet. 2-1 en op dat moment zou Urk dus kampioen van de hoofdklasse B zijn. Maar er was nog wel ruim 15 minuten te spelen. Maar de ploeg toont hier gewoon
karakter. Door, ondanks het feit dat het niet echt goed liep. En dan heb je een mazzeltje zoals deze. Die zit in nummer 4, Dennis Hosman. Die heel ongelukkig de bal achter zijn eigen doelman kopt. Het publiek wat weer in grote getale trouwens aanwezig was bij de wedstrijd. 1600 mensen waren er. Die beleefden nog een spannende 15 minuten. Berken probeerde natuurlijk daar wel mogelijk toch nog de gelijkmaker te maken. Maar dit schot gaat ver over het doel van Risa Stijken. En dan zitten ze met telefoontjes te kijken naar de tussenstanden op de andere velden. Dan Jelle de Boer weer aan de bal. Probeert te pasen op Hessel Snoek. Dan gaat mis te worden de bal overgenomen door Berkum. Aan de rechterkant. Spel verplaatst. Dit is het een schot van nummer 5 en dat gaat echt maar een paar centimeter naast het doel van Richard Zijker. Jordert Nieuwenhuis met een gigantisch verraderlijk schot. Dan zijn we echt al in de slotfase van de wedstrijd, in de blessuretijd beland. Als hier scheidsrechter Groenewegen, die een perfecte wedstrijd floot, affluit voor het einde. En dan is het grote wachten begonnen. Verliezen Genemuiden en Volendam punten. En heel snel komt het bericht binnen dat Flevo Boys verloren heeft. En niet veel later het bericht dat Volendam gelijk gespeeld heeft tegen SSC Putten. En dan kan het grote feestvieren beginnen. Urk, kampioen van de hoofdklasse B van het seizoen 2021-2022. En dat wordt natuurlijk uitbundig gevierd met het aanwezige publiek. Ik zou zeggen, geniet van de beelden van een feestend elftal en een feestende supporters van Urk. Luister straks nog naar de interviews met de beide trainers. En wat mij betreft, graag tot ziens in de derde divisie. Gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek en No Milk Today. De kans geven om even wat reactie te geven. Ja, Arno, qua voetbal waren jullie zeker niet minder vandaag. Nee, we begonnen wel goed. We hadden vandaag besloten om proberen Urk vroeg onder druk te zetten, ver naar voren te voetballen. Nou, en dan weet je dat je dat geen 90 minuten volhoudt natuurlijk. Maar we hebben lang gestreden met z'n allen en tot aan de 60ste minuut zag het er goed uit, maar toen werd het wat minder. En allemaal met één doel, en dat was natuurlijk dat derde periode kampioenschap. Want daarvoor waren jullie ook nog in de race voor de wedstrijd, hè? Ja, zeker. Afgelopen dinsdag hebben we ons veilig gespeeld. Nou ja, dat was ons eerste doel. En dan ga je kijken of er nog iets te halen valt. En toen viel die tweede periode of derde periode nog te halen. Ja, dan ga je daarna kijken en dan doe je alles eraan om dat binnen te halen. Nou ja, goed. Ik moet een compliment aan onze groep geven. We hebben echt gestreden. We hebben alles eraan gedaan. En aan het einde was Urk gewoon beter in die zin. Die maken het af. Nou, en van harte gefeliciteerd met het kampioenschap. Ik denk verdiend. Als je aan het einde gewoon bovenaan staat, dan verdien je het ook. Dus, en ik moet zeggen, Urk heeft ook gestreden. Dus nee, prima. Dankjewel en heel veel succes volgend jaar. In de hoofdklasse B. En dan nou, dankjewel en veel succes. En een hele mooie zomertijd. Want daar heb je wel verdiend na toch wat moeilijk seizoen bij Berkum. Uiteindelijk met een heel mooi slot. Maar ja, net geen periodekampioen. Gefeliciteerd met toch het mooie seizoenafsluiting. En tot, ja, misschien, ziens, wie weet, in de derde divisie dat we elkaar weer tegenkomen. Dat zal mooi zijn, toch? Dankjewel. Ik zou net zeggen, laat die medaille eens even zien. Maar die is al af, zie ik wel. Dus wat dat betreft, je kunt hem niet laten zien. Maar het is wel een heel mooie kijk eens, laat hem eens even voor de camera kijken. Ja, wat staat erop, Peter? Dat moet ik lezen. Kampioenen staat er in ieder geval op. En dat is datgene waar jij misschien, of
als bedoeling niet altijd, want daar waren we het niet altijd over eens. Maar het is wel gelukt. Wat een mooie middag, hè? Ja, mooie middag, mooi seizoen. En nou, ik vond de middag eigenlijk niet zo mooi, want ik vond ons zeker de eerste helft erg zenuwachtig en slecht. Daarbij speelde Berkham heel goed onder de druk uit met elke keer zeg maar, dat driehoekje centraal met middenvelder en dan indribbelen deden ze keurig. Kwamen eigenlijk, we hebben wel een paar kansen gehad, ook wel goede kansen misschien, maar toch, voetballend vond ik het allemaal niet best. Ja, ik ben misschien wel blij met die tegengoal, want toen schrok ik een beetje wakker. Toen moest ik natuurlijk ook wel op een gegeven moment steeds meer risico gaan nemen. Ja, de tweede goal is denk ik van richting veranderd, kon het niet helemaal goed zien. Maar persoonlijk... Volgens de beelden was het inderdaad een eigen doelpunt. Nee, het doelpunt was van Jelle, hè. Wel, doelpunt was van Jelle. Nee, maar dat, kijk, als je mij in augustus gevraagd had oprecht, dan had ik gezegd, nou, als wij 7 eindigen, doen we het goed. Jij begon natuurlijk op een gegeven moment heel enthousiast elke keer van die rotvragen te stellen, maar ik wil natuurlijk de druk bij andere clubs hebben. En ik denk dat ik dat donderdag heel mooi gezien heb toen Marine Snoek in de groepsapp zette, het interview van de trainer van Genemuiden. En die was al bezig met de wedstrijd tegen Urk. Want die spelen alleen maar de lange bal en vechtvoetbal. En die willen alleen maar van Genemuiden winnen. Maar volgens mij hoeven we niet meer naar Genemuiden. En daar gaat het om. Je moet elke week, en dat heb je vandaag ook weer gezien. Want Nijkerk hebben dit ook gehad. Je moet elke week presteren. En waar ik blij mee was, de focus van Genemuiden lag blijkbaar al bij Urk. En onze focus lag gelukkig bij Berkham. Hendrik Ronkers en ik zeiden vanmorgen tegen elkaar, het moet vandaag gebeuren. En het is vandaag gebeurd, laten we daar, want we kunnen heel lange analyses houden, dat zullen we zeker later doen. Als je nou kijkt van, toen je vanmorgen opstond, had je al, het moet vandaag gebeuren. En hoe kijk je er nou naar deze middag toe? Ja, die moet nog beginnen. Want het is natuurlijk wel, en dat wil ik bij deze wel gezegd hebben, een kampioenschap van heel FC Urk. Want al die vrijwilligers die zich ingezet hebben voor de club, dat is natuurlijk ook een unicum. En daar mocht jij leiding aan geven. Hoe heb je dat ervaren? Nou ja, ik denk dat dit de beste prestatie is uit mijn leven als voetbaltrainer. En dat heeft te maken met het beleid van deze club. Maar ik heb het voor Omroep Flevoland ook gezegd. Toen ik hierheen ging, zei iedereen, wat ga je daar doen? Dat is beneden jouw niveau. Die lui die komen nooit hoger op. Ik heb net een heel klein toespraakje gehouden. Want Gerrit Bredewold is onze wedstrijdanalist. Die heb ik ook even in de kleedkamer gehad. Toen ik als jongetje van 16 hier stond, werd hij kampioen. Hij heet toevallig Gerrit-Jan, kan hij ook niks aan doen. Ik heet ook Gerrit-Jan, kan ik ook weinig aan doen. Maar toen was ik supporter van Urk met Henry en Klaas op het veld. En nu ben ik trainer van Urk en word je weer kampioen van de hoofdklasse. Ja, en ik denk dat het uniek is wat wij gepresteerd hebben. Toen ik de eerste dag dat ik trainer was van Urk en in de groepsapp kwam, vroeg ik aan Klaas Wakker, kunnen ze tegen een geintje op Urk? Als je het niet probeert, weet je het niet, zei Klaas. Toen heb ik gelijk de groepsapp van Urk 1 het logo van de derde divisie gemaakt. Nou, ik denk dat de hele wereld, en misschien ook wel terecht, ons nu al als degradatiekandidaat wegzet in de derde divisie. Maar ik ga zo toch even het logo van de tweede divisie erin plakken. Dat wordt dan in ieder geval de nieuwe uitdaging voor het nieuwe seizoen. Voorlopig vanavond eerst een heel groot feest vieren. Want dat hebben jullie als selectie in ieder geval verdiend. Maar dat heeft heel FC Urk verdiend. Dank jullie wel en een heel fijne zomer en een goede afsluiting. Het is ook de laatste thuiswedstrijd, toch? De laatste thuiswedstrijd. Ja, nou ik heb wel eens Jan Rast aan de lijn gehad dat ik te chagrijnig was tegen jou of mopperig. Maar zowel het mediateam met Jos als jij hebben hier in principe bijna het hele seizoen gestaan. Jij eigent jezelf af en toe net als mijn spelers wel ineens een vakantie toe waar je geen recht op hebt. Maar goed, moet je zelf weten. Maar ik wil toch namens de selectie, want iedereen kijkt hiernaar. Daarom begin ik ook even over Genemuiden, dat ze goed weten wie de volgende week komt, de kampioen. Maar ik wil ook even zeggen... En dat mag ook wel even een heel groot applaus hebben. Deze mannen die zorgen er wel elke week voor de exposure van de club. Met de beelden, met noem het allemaal maar op. En daar sta je toch elke keer voor. Dus namens selectie en staf, heel erg bedankt voor jouw bijdrage. Dank jullie wel. En vandaag in ieder geval van top tot teen in het blauw. Dank je wel, Gert-Jan.